In dit filmpje gaan we tonen hoe we een grondplan kunnen maken met behulp van een achtergrond. In een vorig filmpje zagen we dat we een plan konden opmaken, een grondplan, en dit in de juiste proporties, met de juiste verhoudingen konden tekenen met behulp van enerzijds het grid, de kadertjes op het werkblad, of gebruik maken van de kalibreerlengte tool, om de muren op de juiste lengte te tekenen. Een andere manier om dit te doen is via de achtergrond tonen tool, waarbij we een plan van de architect of een met de hand getekend plan gaan kunnen inlezen als achtergrond. Daarna zullen we de muren, deuren, vensters enzovoort over die achtergrond heen kunnen optekenen. Het is wel zo dat wanneer men een achtergrond gaat inlezen, het programma op die achtergrond geen onderscheid gaat kunnen maken tussen muren, deuren, vensters enzovoort. Als men later op het situatieschema de stopcontacten en andere componenten mooi horizontaal wil kunnen plaatsen op de muren, dit gebeurt automatisch, dan zal men wel de muren nog altijd moeten overtekenen over het grondplan heen. Om nu een achtergrond in te lezen, zal ik hier eventjes een nieuw grondplan aanmaken. Zodat we kunnen starten met een leeg werkblad. Om nu de achtergrond in te lezen, vinken we hier achtergrond tonen aan, waarna een Windows verkennervenster zal opengaan, waar u op uw PC of op externe opslagruimte uw grondplan kan gaan zoeken. Het inlezen van de achtergrond kan gebeuren vanuit een PDF-bestand of vanuit een bitmap, PNG of JPEG-bestand. Het inlezen van CAD-bestanden, zoals SVG-bestanden, is op dit moment nog niet mogelijk. Maar indien u dit wenst, kan u altijd een CAD-bestand eerst opslaan als PDF en van daaruit verder werken om als achtergrond te gebruiken. Het inlezen van achtergrond vanuit een PDF-bestand of vanuit een JPEG-bestand, bitmap of PNG-bestand gebeurt gelijkaardig, maar er is toch een verschil. We beginnen met het inlezen van een achtergrond via een PDF-bestand. Daarvoor openen we het PDF-bestand. Dan opent zich het PDF-bestand in een apart venster, waarin de standaard PDF-reader van je PC zou worden opgeroepen. U ziet dat we hier het PDF-bestand met een plan hebben ingelezen. Een plan met 2 pagina's. 2 verschillende plannen. Het is aan te raden om het venster met het plan op zich zo groot mogelijk te maken in je browser. Het is zo dat het programma een soort van foto gaat nemen van dit venster wanneer we dit plan gaan gebruiken. Dus hoe groter we het plan hier maken in dit venster, hoe zuiverder, hoe mooier het plan zal zijn op de achtergrond. We kiezen hier het plan dat we willen inlezen als achtergrond. En we zeggen selecteer deze PDF-pagina. De grid die u hier ziet, is ook de grid van je tekenblad. Dus we gaan hier dit plan nog uitknippen, bijsnijden, zodanig dat we al de andere attributen hier op die tekening uitsluiten. Daarvoor zeggen we bijsnijden. Het kader dat zich hier vormt, kunnen we dan weer gaan aanpassen door op het hoekpunt vast te nemen
en te verslepen naar daar wat je nog op je grondplan als achtergrond wilt gebruiken. Zo. Wanneer we dit hebben gedaan, klikken we op bijsnijden gedaan. En u ziet dat dit nu de achtergrond zal zijn dat we straks op ons tekenblad zullen hebben. U kan deze achtergrond ook nog telkens 90 graden gaan draaien, als u dat wil. En de helderheid naar beneden brengen. Dit kan later zeer handig zijn bij het overtekenen van de muren. Wanneer deze muren heel donker zijn, zoals hier op dit plan, zal het straks moeilijk zijn om de zelfgetekende muren te herkennen. Daarom is het aan te raden om deze helderheid in dit geval lager te zetten. Zoals dit. Eens we klaar zijn hiermee en dit als achtergrond willen gebruiken, klikken we op opslaan. Zo. Dit plan kunnen we nu gebruiken om de muren heel snel en juist formaat in de juiste verhoudingen te gaan tekenen. Wanneer we hier achtergrond tonen wegvinken en de tool uitschakelen, zal de achtergrond weg zijn. Dit wil ook zeggen dat bij het uiteindelijke dossier op de situatieschema's de achtergrond niet mee afgeprint wordt. Wanneer we echter de achtergrond tonen terug activeren en dit zo laten terwijl we verder werken op het situatieschema en later dit afprinten, zal de achtergrond ook mee afgeprint worden. Zo. Dit was om een achtergrond in te lezen vanuit een PDF-bestand. Om dit nu te doen vanuit een JPEG of een bitmap-bestand of PNG, activeren we terug de achtergrond tonen tool. Hier zegt hij dat we reeds een achtergrond hebben ingelezen voor dit grondplan. En hij vraagt of we dit terug opnieuw wensen te gebruiken. Wensen we dit opnieuw te gebruiken, klikken we ja, dan zal opnieuw het grondplan dat we daarnet hebben aangemaakt verschijnen. Maar in dit geval klik ik nee om een ander grondplan te gaan gebruiken. Hier gebruik ik nu dit JPEG-bestand. Ik klik op het bestand en ik klik op openen, waardoor we weer, net zoals daarjuist, het volledige werkblad zien met hoe de achtergrond zal worden ingelezen. Ook hier kunnen we weer bijsnijden om het plan iets groter te tonen op de achtergrond. We kunnen roteren wanneer we willen. Willen we het plan zo zien. Dan roteren we het 2 maal en we passen de helderheid aan om later weer makkelijker de muren te kunnen tekenen. Daarna opslaan. En vanaf nu kunnen we weer aan de slag met het tekenen van muren, deuren, ramen enzovoort. Ook hier geldt hetzelfde. Laat u deze achtergrond staan bij het maken van het situatieschema en bij het afprinten, dan zal deze ook mee afgeprint worden in uw dossier met de situatieschema's. Vinken we het achtergrond tonen uit, zal de achtergrond ook niet mee afgeprint worden op het dossier.